Momenteel kampen veel bedrijven met personeelstekorten. Het verloop binnen een personeelsbestand is dan vaak ook groot. Maar wat betekent dit voor de veiligheid binnen een bedrijf? Ondernemers zijn verplicht treffende maatregelen te nemen op het gebied van bedrijfshulpverleners. Maar zijn die er nog wel genoeg? Hier bij Kompas Veiligheidsgroep worden in ieder geval BHV'ers opgeleid en bijgeschoold. Het belang van deze oefeningen is vooral dat je als BHV'er leert om te handelen. Dus onze cursussen zijn heel erg praktijkgericht. Wat betekent dat wij vooral leren en dus oefenen hoe te handelen. Wij geven les aan heel veel verschillende soorten bedrijven. Dat gaat van ZZP'ers, dus een eenmansbedrijf, tot hele grote bedrijven. Dan hebben we het over bedrijven in de zorg, bedrijven in de zakelijke dienstverlening, grote filiaalbedrijven in de detailhandel. Ja, eigenlijk iedereen die veiligheid belangrijk vindt, kan bij Kompas terecht voor een opleiding op één van onze locaties of eventueel voor een opleiding op locatie bij het bedrijf. Bij Kompas leer je natuurlijk niet alleen hoe je een vuurtje moet doven. Een goede BHV'er dient veel meer te kunnen en dat wordt hier dan ook geleerd. We bieden veiligheidsopleidingen aan en dan niet alleen de BHV. Dat is wel de allerbelangrijkste, maar ook bijvoorbeeld de EHBO-opleidingen. Daarnaast helpen we mensen met het maken van ontruimingsplannen en plattegronden. AED's, maar ook andere veiligheidsmiddelen moeten onderhouden worden. Want ja, die moeten het wel doen mocht je ze nodig hebben. Dus dat is wat we kunnen verzorgen. En we hebben een webshop waarin je de verschillende producten kunt kopen. Hesjes, brandblussers en ook bijvoorbeeld AED's. En dat maakt dat we een totaalpakket hebben op het gebied van veiligheid. Naast dat bedrijven dit soort dingen verplicht moeten regelen, heeft het zijn van een BHV'er ook voordelen voor jezelf. Ja, ik denk dat iemand BHV'er zou moeten willen zijn omdat je daarbij bijdraagt aan veiligheid in je eigen werkomgeving. Dus ook voor jezelf. En het is gewoon, ja, ik vind het altijd leuk om weer naar een BHV-cursus te gaan, om die brand te mogen blussen, om te leren reanimeren. Dus je doet daarmee iets terug voor je collega's, maar zeker ook voor een maatschappij. Dus het ligt veel breder dan je eigen werkomgeving.